Heerenveen en SC Cambuur bieten haar stikken op de defensies van Volendam en Jong AZ. 2 wedstrijden, 0 punten. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Ja, nou wordt het nog moeilijker om dit Volendam kapot te spelen. Is dit hem? Nee! Verder de Jong om de latten. Maar hij haalt al rond de keer. Nu de kwart hoek. Een goede redding hè, van Bakhuis. Ulrich is met de koppel. Nee, nou dan moet dit hem wezen. Nee! Keulen die heel erg ingekomt houden. Die bal dan toch. Ze komen over. Is dit? Ja, nee! Oh, wat was een Smit. Jongen, hoe is het mogelijk dat die bal er net in zit? Ja, maar is de pil. Oh, daar is de kopbal. En dan komt hij Mien Framersvoort. Dan gaat die bal weer via een speler van Volendam. Hoe achter in hebben. Oh, dan gaat hij hier onder terug. Dan komt Bilal aan het zieken hier op hier met de keeper. Dan gaat hij weer maatje. Dan zit hem in de kruising. En dan komt Volendam compleet. Maar dan ik compleet Jim de verhoudingen in. Op een 1-0 vastgelopen. De eerste koers van de wedstrijd en hij gaat de pot dadelijk zien. Het is 1-0 voor Jong AZ. Zeefuik had al heel veel op laten zien horen. Maar kapt hem uit. Kapt hem nog een keer uit. Helft eruit. En scoort ik nog eens een keer. Hij leidt erin. Ja, wat een start van de tweede helft. Jong, give me de bal en hij wil scoren. Nicola Jescu scoort de ontsluitingstreffer van Sportclub Heerenveen. De linkerkant van het strafgebied van Cambuur komt voor bij de eerste wereld. Het is 2-1. Het is 2-1. Wat een skyploeg is dat Volendam. Ja, en ze zitten er werkelijk voor Andor Faber, Roelof de Vries en uw speciale gast Foppe de Haan. Welkom, mooi dat je er binnen. Jongens, 0 punten voor het Frieske betellen voetbal. Zullen we er wel een fleurig uitsturing van maken? Zo ben wij, hè? Fleurig als altijd. Toch? Ja. Zo is het. Foppe, wat doe je eigenlijk nog bij Heerenveen? Maar ja, Kees Rozemond is nou fot. Ja, die is voort. Ja, dus de keer weer van alles. Oh, zo, ja. Nou ja, wat ik doe is, ik bemoei me met de vrouwen. Dus oude periode had ik altijd 1 keer in de week had ik ze traind samen met Hans Schrijver. Ik praat met ze en ik hoop dat het beter gaat, want het gaat net echt goed. Alhoewel, daar kan je discussiëren. Want ik had ze juist als jongens in Twente en toen vond ik ze heel aardig voetballen. En Twente is de absolute topper in Nederland. Ze dienen het echt heel goed. Ze maken een fantastische goal. En Katjen, het is een heel jong ploegje, echt heel jong. Die Enema, dat is een goede voetbalster, of net? Enema, dat is de spits, hè? Ja. Die komt van Stiengers, die is wat ouder. Ja. Maar de oren binnen... Idema? Idema, die is Santje, 18. En oren, die komt ik uit de buurt, hè, bij Dokkum uit de buurt. Die is volgens mij 16, Santje. De Riotsboeten is 16. Het is echt onvoorstelbaar. Er komen een aantal jongen die heel erg goed voetbal kennen, maar die met de tijd om er te winnen. Ja. En die hebben het nu hartstikke moeilijk. Maar dat hebben we meer en meer geaccepteerd, want het heeft alles met heel te maken. Maar dat vind ik hartstikke leuk. Ja, maar vroeger ging je wel eens, dan zit je te Gerre even maar Riemer bij elkaar in lang waren. En dan heet er even hoe, maar Gertjan Verbeek en dat verste ploegje. Maar Riemer en ik praten er nog wel over. Ja, toch? Ja. We hoeven, ja. Ouder ondersteunt jongen en ouder en dan gaat Jan, Riemer en ik er nog uitgebreid te praten. En waar heet het dan over? Hoe je de club er weer op krijgen, Matte? Ja, monsieur, dat is een overhaal. Toen hadden we het voetbal hoor. En Riemer en ik hebben bij Rosemond op visite geweest. En we hebben nog een planning met Toonsje, met Ferdy de Haan om erover te praten. En waar gaat het ook dan hoor? Ja, over de club. Van Riemer, Riemer is vol meer van de economie, zeg maar, dan ik ben. Ik ben van het voetballen. En Riemer maakt hem echt zwaar genoeg. Nou ja, het verlies, zeg maar zeggen. Dus je had altijd door, maar het meer uit Jan dat erin komt. En je moet bezuinigen en je moet, want we willen eigenlijk bestaan blijven. Want dat is altijd het uitgangspunt. Nou, daar praten we dan over. En Ferry, maar zeggen dat Ferry de laatste keer, dat is een skoffertje lien. Toen hebben we dus echt naar de begrotingsjongen en naar de dingen. En toen weer er zelf wel hoe de toekomst wel redelijk positief. Hè? Om een aantal dingen verhoorden in positieve zin. Nou ja, maar meer kan ik niet zeggen, hè? Want wij bemoeien ons nergens mee. We zijn een soort klankbord. Ja, maar nooit Kees Rozemond fot is, heb je wel het idee dat Ferry de Haan meer investeert van je ideeën? Dat stelt wel een prijs. Ja, dat stelt wel. Hij had natuurlijk ongelooflijk druk. Want hij doet nou, hij had 2 petten op. Ja. En daar had het echt, dat kan je van alles merken, had het heel druk mee. Ja, de eerste triathlon hier er al bezuinigd. Hier al gelijk te pakken natuurlijk, bij die dubbele functie. Dat klopt, ja. Maar de vraag is of het verstandig is, denk ik. Maar goed, dat is wat oors. Nou, en voor de rest, dus de laatste keer, had ik mij eens praten over de jeugdopleiding. Dus toen, ik ben 3 weken... Jij en ik ben 3 weken op vakantie geweest naar Zuid-Afrika.
Net helemaal vakantie, want ik voetbal dingen. Maar goed, we zijn voortwest. Maar daarvoor had ik een keer met ze zitten van, nou, wat we nou met die jeugdopleiding? Welke kant je nou en wat van idee zit er nou achter? En wat is nou uw cultuur? Nou, daar had ik een steekkoers gedaan, had ik ze jong. Nou ja, en er komt dus weer discussie over. Nou, want ze moet binnenkort toch een nieuwe hoofdopleiding onderstellen, want dat is verplicht door de KNVB. Dus en nu het moment dat je zegt van, oké, wat willen we dan? En wie past er het beste bij? Hoe passen die andere trainers erbij? Er zijn een hele hoop contracten van jeugdtrainers die ouder rennen. Maar het verlengd worden of net. Nou, dan moet discussie, of we eerst een discussie plaatsvinden en dan moet er een besluit genomen worden. Nou ja, daar zit ze dus middenin. Daar bemoei ik me net echt mee. Ik geef alleen maar advies. Ja. Jongens, we gaan eerst even naar de stellingen. En dan moeten we zo kwart mogelijk antwoord jouwen, Jan. En dan kunnen we er letter altijd weer op waar we omkomen. De eerste is van Foppe. Heerenveen moet het contract van Kees van Wonderen verlengen. Ja, ik heb net zo dat het makkelijk wordt. Zo. Ja, ik vind dat er wel discussiëren we. Ja, dat zien we aan, denk ik wel. Maar eerst een ja of een nee. Ja. Ja, verlengen. Goed. Andor, ik vind het eigenlijk best knap dat je een plastic bekerke oer een net van 6 meter heeg smieten kunnen. Ja. Roelof, Michael Dingsdag is een toptrainer. Ja, jong. Ja? Foppe, Osama Saroui is de beste linksboeten die Heerenveen ooit hoorn heeft. Nee. Andor, ik ga genoten van Jong AZ. Nee. Nee. Roelof, Siep van Ottelen is een dramatische verdediger. Zo, dat is lastig, hè? Spreek die eens uit. Want dramatisch vind ik wel heel negatief. Zeg het, Nou, zeg het er goed uit. Nee, maar hij is net een dramatisch. Net een dramatische verdediger. En de laatste is van Foppe. Mocht het contract van Kees van Wonderen net verlengd worden, dan zou Sarina Wiegman een prima opvolger wijzen. Jo kent witten. Ja, Ja, onder voorwaarden. Maar goed, dat kunnen we dan wel even nog uit. ja, maar eerst een ja? Ja, zeg maar ja. Oh, nou ja, goed. Want het contract van Kees van Wonderen, dat rint deze simmer. En dus moet Ferry de Haan in kwart een hele belangrijke beslissing nemen. Wol of net trok je mij van Wonderen. Maar Joost zei ze, in eerste instantie, ja, trok je in. Onder bedenkst je dat in het vies, hè? Ja. Nou ja, ik vind dat, dat lijkt bij Ferry de Haan zelf, ik vind dat Ferry de Haan volle nadrukkelijker bij hem om tafel zitten moet. En volle nadrukkelijker filosoferen hoe wat is Heerenveen, hoe zou dat eruit, wat willen we graag en wat is de rol van de trainer erin. En hij moet hem net bemoeien met de opstelling, dat is wat anders. Maar de manier van voetbal in de grote lijn, daar moet er een bom mee bemoeien. Gebeurt het dan net? Ja, volgens mij net. Ja, in ieder geval, naar mijn idee te weinig. Want als ik met hem praat, met Ferry de Haan, en dan hebben we het erover, hij altijd bij mij is. maar daar is je ook nooit wat van waarom, of net volle van waarom. Zo nog wat, maar net echt volle. Nou ja, dus en ik denk Maar misschien zei hij ook wel van, ik ben het maar jou eens om er vanuit te Ja, werken. dat kan. Dat is net goed, maar Dat idee hij ook net. Nee. En wat ik vind is van, als Van Wonderen dat dwaashoeën, dan denk ik dat er een volle betere trainer is. Dus dat er volle meer impulsen van, wat vindt het volk en waar ben we hier? En ik zei een keertje verder de Haan van, wist waar de supporters waar je komen? Die komen met de kniepen, die komen met de Gediek, die komen met Langswegen, die komen met Lippenhuizen, die komen met Jubbige en die komen met de Westhoek, een hele hoop. En wist wat je groot worden is, Domel en Nieuwenhuis. Dus die meesten, die zijn al die oudstammelingen van die wereld. Ja. En die maar kennen. En als ze kent, dan weet ze waarom wat ze van voetbal mooi vinden. Nou, en ik vind dat we dat nou wat missen. En hij toch dat Domela Nieuwenhuis een flegmatieke linksboeten is. Oh ja, zoiets. Ja. En met al je afstammelingen van Romelen Nieuwenhuis, we stemmen nou wel al op Wilders. Ja, bijvoorbeeld. Daar hoeven we net door te houden. Oh, oké. Nee. Maar jongens, maar zo geweldig, laat ik even een advocaat van de duivel wezen. Zo geweldig gaat hij het nou ook weer net dienen. Hij had gewoon de hele goede start. 6 punten uit de eerste 2 wedstrijden. Daarna 4 keer op Riegen verlen. Show je hem dan wel echt verbetering? Nou ja, dat bedoel ik eigenlijk met erover praten. Dus hij eigenlijk moet het zou wezen dat die trainer zijn programma wat er had om het institutionaliteit van dit wolk, die kan geen uit, deze spelers wil ik extra ontwikkelen, doen we dat en dat, want dat 3 of 4 man die dat doen kennen. En wat, nou, en dan moet op sketten worden. Hè? En als je dat goed. Ik wil net zeggen dat bij alles altijd fantastisch is. Maar Henk Heijsing en ik maken een programma. En dan kwam Gert-Jan en dan kwam Riemen er soms bij. En dan waren we erop sketten. Van waarom doe je hem dat? En waarom doe je hem dat? En waarom kan het door? Of ik haal de Tjalling van den Berg erbij om eruit te zien. Of ik haal soms zelfs die heegspringer van vroeger. Hoe heet er? Die wordt 2-3 sprong.
die had in de club West om te zien hoe we krachttraining doen. En dat het ik oorskoel, beter voetbal gerelateerd. Dus mensen binnen hel je waarvan je denken van oké, die show er oors naar en laten wij ons voordeel met dat. En als Jos niet wat van de omgeving uit bezitten, dat is mijn hobby, mag ik zeggen, maar als Jos wat er in sport staat roerend en trainers, wat in die opleiding van de riederij zitten, in judo en dit. En ik vind dat we er veel te weinig mee doen. Dus wij zijn veel te volle een club op zichzelf en veel te weinig een club van de kennismaatje van wie in uw wereld woon leef je en wat doen we daar dan mee? Ja, ik heb ook mooi van de kennis van orensporten. Ja, volle meer. Is dat Roelof, sowieso ja? net een voetbalprobleem? Dat het voetbal eigenlijk net hier presteert voor oren sporten en oren innovatieve dingen uit oren sporten? Nou, dat weet ik net. Dat hing het heel vaak van je omstandigheden. Maar ik denk dat bij Feyenoord ze dat wel doen. Echt zeer nadrukkelijk wel doen. En ik denk dat ze dat bij Ajax ook wel doen. Alleen dat is een slechte periode. Hè. Maar dat denk ik wel. Maar net overal. Hè. Dus we denken eerst vallen dat we het wel weten. He, maar dat trobrekken op een goede manier, daar wil je alleen maar beter van. Ja. Hoe gaat het eigenlijk met de vastzitter van de Oliver Brouwer fanclub? Oeh, ja, ik even een filmpje momentje. Ja, dat wil ik wel jou, ja. Ah, jonkie, die had onder de bal toch kan gebeuren. Ja, dat kan gebeuren? Nou, het mag eigenlijk net gebeuren. Nee, hij wie er behoorlijk mee on, hè? Hij wie ondien. Ja, Dat is terecht. Terecht? Ja, natuurlijk. Maar hij maakte een fout, dus het vond er heel vervelend. Ja, maar dat wie een rauw moment van een jaloeren. Oh, dat voorwoord maar. nou, laten we dan volgens wel eventjes een keer naar Luc Brouwers. Want Luc Brouwers voelt wat van het moment van Oliver Brouwer. Laten we even naar luisteren. Daar duikt, ik denk Oliver duikt daar, die bal schat hij verkeerd in. Dat wordt een goal. Redelijk kapot had ik het idee na de wedstrijd ook. Hè. Ik zag wat spelers om hem heen ook, dat hij echt... Ja, het is grote mannenvoetbal. Ja, klinkt heel interessant, maar ja, dit hoort erbij. En ik vind niet dat hij moet balen op het veld, waar iedereen je ziet balen. Dat moet je niet doen. Nee, natuurlijk niet. Je moet je borst vooruit houden. Kopje omhoog. Natuurlijk mag je balen, maar dat hoef je niet aan iedereen te laten zien. Alleen, kom op, we hoeven niet met z'n allen hem zielig te vinden. Dat hoort er niet. Ja, zo kijk ik er niet naar. Nou, wat vind je van het verhaal van Luc Brouwers? Ja, dat vind ik overdreven. Overdreven? Ja. Ik vind dat je best wel even leest, hè? Dus een minuut of zo. Ja. Maar want dat jet er inderdaad bij. Dus het is voor die jongen een geweldig leermoment, denk ik. Maar, zo, dat wie mij hoe heet het, van Feyenoord, die Rotheel, die van Excelsior komt. Wiever. Die vertelde toen dat er rond de twijfeling op het veld omdat er uit vorm weer in het begin van het seizoen. Ja. En dat vertelde er. En dan vertelde ik dat er les van hier. Toen zeiden ze al, ja, dat mag je net vertellen. Dat mag je juist wel vertellen. Ja. Want dan heeft het deelt. Als ik een probleem heb, ik deel, du bent net mijn grote vriend. Ken nog wel. Wij herkennen dat wel. Wij herkennen dat. Maar ik deel dat mij en ik wou dat te vertellen, dan is een probleem van een groot gedeelte voort. Ja. Nou, dus ik vind, wat is dat nou, grote mannensport? Nee, dat vind ik typisch een kreet van een iemand die het net echt begrijpt. Nee. Dus ik zoek die Brouwers bij zijn kloorten, ja. bij zijn bal, bij zijn Joske. Ja. Bij zijn Joske, ja. En uitlezen van oké, de meisje wel even zeggen van dat vind dat we snel, maar hij doet het nog heel uitgebreid. Ja, dat vind ik net goed. Nee. En die jongen, die kan fantastisch voetballen. Die kan echt fantastisch voetballen. Brouwde? Nee. Brouwers? Of? Ja, die fanclub van die. Ja, Oliver Brouwde. Oliver Brouwde, ja. Die Oliver Brouwde. Die kan echt goed voetballen. Ja, je stickers van de oor, Arjen. Nee, maar ik ben de het van. Ik denk dat die mij mooi de steen ligt en dat het goed wordt en als er groter wordt en zich ontwikkelt, dan wordt hij dus beste middenvelder. Dat is gewoon een hartstikke goede voetballer. Dat type missen we op middenveld. Hij is creatief, hij doet wat, hij kan een goede bal inspelen. Dus zo zei Oliver Brouwde, maar net meer als rechtsback. Maar gewoon die moet groot worden als rechtsback. En dan moet hij uiteindelijk op middenveld lopen. Dus hij moet een grote kerel worden op een rechtsback? Nou ja, hij moet ervaring opdoen. Hij moet wedstrijdritme krijgen. Hij moet dit en dat. Maar uiteindelijk moet er op middenveld, denk ik, met die kwaliteiten op middenveld te lonen komen. Ja, maar wie Jereveen, want Jereveen verliest dus, met 2-1 van Volendam. Ja. Wie het echt samen in? Wie het traag, voorspelbaar? Ja. Tuurlijk is het net makkelijk voetballend in een ploeg die verdedigend speelt, zo negatief, 4 fjouwer in je echt. Ik kan me net herinneren dat er ooit een ploeg naar het Jereveen-stadion kwam die zo negatief, maar een echte oldschool handbalverdediging om het 16 meter gebied heen is. Maar dat moest van Michael Dinsdag.
Dat moest van Michael Dingsdag. Dat moest van toch? Michael Dinsdag en ik snap het op een bepaalde manier. Ik wil dat hij Michael Dinsdag dat zou dot op die manier. Maar ik vond het wel heel negatief. Maar Heerenveen hier net de snelheid, het tempo om het dat kapot te spelen. Het ging te traag, te stroperig. Voor mij hadden ze 8 corners hoor. Nou, die winnen alle 8 min, zo'n beetje. Ja, het ziet er alweer... Ja, ik voel ik krijg net in, maar eigenlijk heb ik nooit echt het gevoel dat ik dacht, nou pakken ze bij de lurven. Even een liets momentje bij die 1 en 2, dat ik dacht, nou misschien pakken ze nou even. Maar nee, en het goede voetbal wat ik de laatste week juist wel jongen heb bij Heerenveen, dat ze de vrije man voelen tussen de linie zien en dat ze vrij makkelijk de mooie onval del zetten. Ja, dat zeggen ze nou net. Nee. Even Jeren, ja? Zeg maar. Wat ik net begreep is dat Heerenveen pas let eigenlijk een beetje gelokziek is, zeg maar. Maar in dit geval Bochtjevic die er extra bij kwam. Ja. Maar waarom ga je echt net jeder, maar zo'n staan al meer onvallend spelen? En natuurlijk ren je dan het risico dat je nog een keer uitcounted wordt. Maar ja, dit had ik 80 minuten lang net werken. Nee. Hij wil het voetballend oplossen, heb ik begrepen. Van Wonderen. Ja, ik En vind met het wel... Bochtjevic in de punt, in de zo'n 80 minuten, nevens mij wie dat past. Echt in de slotfase, riekelijk let. Nou, Dan wordt het alweer wat opportunistischer. Wat je als trainer dwan, als je op dat moment zou onvoetballend binnen. Volgens mij is sowieso het veel breder maatje. Je maakt de Saroui die roek er binnen, het zit nu nog niet, maar dat moest een breder maatje. Het is goed dat zo de vraag op tafel. Het is goed dat zo de vraag op tafel ligt. Ja, Want Foppen zit aan tafel. Hij mag dus er net zelfs maar ik voel me beantwoorden. even we hebben even net als zo die Zie eigen je de vraag vraag zelf alweer? beantwoord. dat te spitsen. Maar oké. Hoor die maar gewoon Wat stil. in Jodie? Wat in Jodie? Nou ja, wat ik vond, als Volendam juist, Volendam had dus in Feyenoord precies hetzelfde dingen. Echt precies hetzelfde. Dus de best gewaarschuwd dat dit gebeurt. Nou, dan vind ik dat die plan bij met voetballen, dat we misschien wel te gemakkelijk. In de zin van, bij voetbal al een paar weken heel aardig en dat zetten we gewoon terug. Maar dit vregen, naar mijn idee, heel andere dingen. Zou je hier echt Steve linksboeten spelen moeten? En nu wil je echt Steve rechtsboeten. En dan een spits, maar misschien wel een andere spits dan Pelle, want hier is niet nodig, die oorlog maken met die stoppers. En Pelle maakt het nooit oorlog. Pelle die beweegt wel wat, naar mijn idee vier te weinig, maar het maakt het geen oorlog. Dus je zit dat in de dekking, doet je hand achteruit, ja, dan in het trio. Nou, dan begin ik het zelf ook altijd aan. Dat Leroy echt al weer te zien. En zei Leroy, ze hadden jou nodig vanavond, jongen. Ja, dat wie een type die, ja, met de bal meneer voort en wat die chimper doet, interesseert me niks. En dus ik trouw maar, dus ik wie sowieso staat mij, Nicolaescu. Ja, maar dat is een type die dat kan. En die dat ik mooi vind, die het lekker vindt. kan En bovendien, als ze volle beter best en heel volle bal in de 16 meter komen, als ze er komen, dan heeft zo'n type nodig. Nou ja, en dan, en dus dat plan vond ik, dus het plan gewoon, we hebben ze mee starten. Het tempo wie vierste leeg, de helft haaien, helft de bal op, haast op de voeten van die. En dan had er nog een stik van dat. Er zijn momenten dat haaien de bal ophellen bij Boude. En Boude kan zelf hartstikke goed inspelen. En dan komt hij op 3 meter de bal hel in de krietrum. En dan staat er een dribbeltje, zet er de voet op de bal, staat er een dribbeltje. En hij zei dus 24 minuten tijd om het te organiseren. Nou, dat gebeurde er aan een lopende band. Dus dat in je. En dus breed houden. En je moet rennen. Als je net rennen, net beweging gaat, dan hoef je eigenlijk geen keuzes te maken. Dus dat doen we vierste weinig. En plan B, dus een lange spits erbij, of hoe dan ook. En wat dan? Ja, maar dan moet er voorzetten komen. En als er dan geen voorzetten komen, gebeurt er ook niks. Nou, dan kwam er amper een voorzet. Dus toen willen we nog tikken, komt daar hier iedereen. Nou, dan wordt er net beter van. Nee. Het alleen maar tik. Nog stroperiger. Ja, hier is dan breed, we hebben om, balbezit, terwijl we met 2 in achter staan. De vorige keer dat Jo hier aan tafel ziet, dan zei Jo van, als ik trainer wie van Heerenveen, zo zit niet van Hooijdonk bij mij op het bankje zitten. Ja. Datzelfde geldt eigenlijk ook voor Pelle van Amersfoort. Nee, dat moet je per wedstrijd beschermen, vind ik. Dus je moet een plan maken per wedstrijd. Dus maar als om die henners juist, dan beginnen ze dat al uit te doen. Dus die hebben een verste opstelling, maar nu had ik die champentij. Oké, nou doe ik wel een echte rechtsboeten, of ik doe wel een echte linksboeten, ik kan me voorstellen dat je soms met Saroui wat in dat gebied ertussenin speelt. Maar dat kan er hartstikke goed. Dus tussen de linies, zei je zo.
Hè? Maar hier wie geen tussen de linies. Hè? Maar zo zat echt op elkaar. Dus ik heb maar één ding aan. Hakken in een lijn. Bouwen op rechts. Bal eruit. Wisselen op de andere kant. Dan speelt het er eentje in of twaatje in. En dat kan er hartstikke goed. En ook riet de bal ergens in het middenveld. Op de middenlijn. En dan wil er 4 voorbij. Ja, dan strandt ze op de 6e. Nee, op de 4e. Ja, vond je het een vervelende wedstrijd om mee te zien? Want Joost ziet het zelf ook op de tribune. Net om te zien. Net om te zien. Nee. Nee. En hoe wie dat bij Cambuur? Want ja, eigenlijk er zijn best wel parallellen te loeken tussen Heerenveen thuis in Volendam en Cambuur thuis in Jong AZ. Denk ik dat Jong AZ ietsje minder verdieren in het weer. Die wisselen het ik nog wel aan mijn momenten dat ze wel druk bezochten te zetten. Maar het had mij wel verbaasd dat de Jong AZ zou verdieren in het spelen. Want ja, je ziet het toch vaak bij belofte teams dat die een bepaalde filosofie hebben die het in de club breed droegen wordt. En AZ is net als mij een club, een voorbeeld, hoe die dat gewoon wij doggen. Maar eigenlijk spelen Jan Sierksma en Jong AZ heel realistisch en net altijd heeg druk zetten. Daar kun je wat Totaal van vinden. net. Een beetje een romstakje litten. En Cambuur kan me net terug in. Maar zodra het bal bezit wie van Jong AZ, waar het AZ wel gevaarlijk. Ja, en ze wikselden tussendoor mij een fase dat ze wel heeg druk zetten. Maar benam stien ze op de kop van de middencirkel Cambuur op te wachten. En ja, Cambuur hier net altijd een goed antwoord op. Ze wist even hier naar de trainer van Jong AZ, Jan Sierksma. Van, ben daar toch? Zeker. Zeker. Cambuur speelt met een hele hoge intensiteit. Dus wij, met onze jonge jongens, we zijn onder de 20 gemiddeld, houden het net vol om dan de hele wedstrijd heeg druk te zetten. Dat doen we wel het allerliefst. Alleen de kwaliteit en de intensiteit van Cambuur die dwingt die gewoon soms waarom. Dus we zijn we met onze momenten kiezen om omheen te gaan. En ik gewoon zo nog een omleeg gaan en dan ze met name naar de zijkanten dwingen. Nou, dat is goed lukt. En we wisten ook dat er ruimtes leiden. Nou, en die hadden die jongens gewoon heel goed benut. Dus het plan is behoorlijk uitgekomen. Ja, dat zei Jan Sierksma. Is dat een goede trainer, Foppe? Ja. Ja? Ze zijn heel tevreden over hem. Ja, dus dan mag het wel een goede trainer wezen. Nou ja, en hij had mij wat eronder zit, hè, dat wereldkampioenschap met dat jeugdteam, dat is fantastisch dingen. Ja. Nou ja, dus hij had de kwaliteit, dat ken het ook. Nee, hij wil misschien ook wel zien als ooit de opvolger van Pascal Jansen. Ja, je zag wel dat AZ de oranje hier in Sardien had. Dat ze zelfs trainers troskouden. Nou ja, hij stiert er goed op. Er zijn net een hoop stappen nog tussen Jong AZ en AZ. Dus ik denk dat mocht Jansen nou op stritten komen te stieren, wat ik net verwacht je, maar er wie natuurlijk juist wat rumoer in het stadion, denk ik dat dat nog wat te betierd komt. Maar stel, na dit seizoen of nog een seizoen daarna, ja, dan stiert Sierksma kleer, denk ik. Ja, dan nog even hoe Cambuur, want Cambuur verliest dus ek. En Henk de Jong hield naar ouder in, vooral ook hoe die bekers met bier, hè, die plastic bekers. Ja, het wie echt een soort déjà vu naar Jong PSV thuis. Zie het Henk op de tribune, wie George Ulte nog trainen. Maar doe Cambuur, waarom in de wedstrijd? Hing je echt het gevoel van, ja, Cambuur had nou het momentum in de wedstrijd. En nog eens erop en de roer. Zo'n gevoel hing je nou weer, want ze maken op een perfect moment die leak maken. Maar ja, dan komen er weer bekerkers het veld op. En die eerste onderbreking, ja, die wie vrij vlot, clear. Die Cambuur ik trom uit druk zetten en ja, hier je echt het idee die 2 in hing het in de loft en dan ja, krijg je een corner en notabene op zo'n moment wordt er dan dus een bekerke bier oer dat net in een smieten, want ja, ik denk dat het een goede atleet was zo, want die koe aardig via smieten. Toen had de wedstrijd echt 20-24 minuten stilheid. Ja, daarna win je het kleer. Je voornamelijk in het stadion die energie die voort uit die wedstrijd. Ja, en uiteindelijk worden ze nog 1 keer uitcounted en dan verlies je. Ja, het Henk liek, want Henk wie poer hè, naar ouder in. Jo had natuurlijk nooit mij makken, want er was nooit staak toen in Jotier toch, maar bekertjes bier. Nee. Nee, gelogen net. Nee. Nee. Of je Het is waardeloos. Het is gewoon waardeloos. En als hij inderdaad 20 minuten onderbrekst, ja, dan moet je weer helemaal opnieuw starten, er weer inkomen. En dat de sfeer voort is, want de sfeer ik voort. Want die jongens die ergens zeggen, er ik gewoon natuurlijk. Dus je die kop heel erg oor zijn, hè, dan dat je focus je op wat je echt waar moet. Dat is hartstikke moeilijk. Dat kan ik me wel voorstellen. Ja. Even hier naar Henk de Jong. Ik ben peer gekken, want iedereen zit altijd achter u. Zit achter mij, helpt u. Maar ik ben peer gekken die doet dat. Maar die doet op momenten dat wij die ploeg op een gaan. En dan mag je eerst maar stopje. Dan hebben ze wef op een gelezen, dan krijg je corner. Ja, vleer de fjouw glas nog in. Dan maar we 20 of 24 minuten naar binnen, 20 minuten. Hoe lang hebben we binnen geweest? Ja, de tegenstander vindt het heerlijk. Die kent we weer omzetten. Die zei, nou, dan geven we 6 spelen en dan is 2 controleurs. Terwijl wij ze op een rij lezen na. Nou, in het laatste weet niks meer. Maar Claire, het is gewoon weer hammertje voor een flan. Dus hoe net de spelers die ik schuld aan, net Henk of wie dan ik, maar ik die gekken die dingen erop gooien. En dat is eerder gebeurd in PSV ik. Dan kwam ik op 2-2, toen was George nog. Hartstikke goed met Sieman. Ja, spul op veld. Kan de tegenstander de del zetten. Wordt een wedstrijd. Nou, dat had Fiona West, jong.
Wat kan Cambuur nou doen, jongens? Want blijkbaar is een net van 6 meter heeg. Dat is net voldoende. Bij Cambuur gebeurt het dus heel tijd. Dus er is een groep, ik weet niet hoe groot die groep is, ik heb geen idee. Die vinden dat het onzinnig is dat de wedstrijd staakt wordt als er een plastic bekertje op het veld wordt. Wat ze toch elke keer weer doelbewust. Elke wedstrijd zou het gebeuren. Wat ik dan net zo goed snap vanuit Cambuur perspectief, is dat daar staan namelijk camera's op. Dus je kan elke keer weer, als er zo'n bekertje smieten worden, kun je zien wat het doet. Zullen misschien eens een keer net te zien wijzen, op eens een keer ergens in een achter zit of zo. Maar nog van het 10 keer schat ik zo ongeveer in. Ken je dat wel? Dan kun je diegene er toch gewoon uitpikken. Maar dat was ik wel, toch? Nou ja, maar hoe lang gebeurt het nou al? Op een gegeven moment hij ze er toch al heel uitpikt. Want het is echt ik liep je dan altijd treester door het feit dat het nog altijd de grutte minderheid is die soks doet. Het binnen maar een peer, in ieder geval op die, nou hoe volle zitten er op die Noordtribune daar. We zien dat er 40 jongens binnen die dat wel eens geregeld doggen. Nou, op een gegeven moment hij ze er al je wel te pakken. Dan is het toch clear? Ja. Zo, en dan hoe je net de keer naar een net of drooglegging, wat ik hoe je net met het ding. Want dan ben altijd weer de goeien binnen, die worden dan weer de dupe van de minderen. En daar ben ik net op voor. Ik wil gewoon graag dat die jongens die doggen, dat die opgepakt worden, dat je die opvoeden, zodat ze het nooit weer doggen. Ja, wat zullen Cambuur nou nog wat van dan? Zullen ze nog wat extra maatregels nemen? Drooglegging wordt wel neemt als een eventuele sanctie, wat nog gebeuren kan natuurlijk. Nou ja, dat is, voordat het net plaats wordt, is drooglegging, had ik niet van de opties west die het neemt is. Ik denk alleen net dat ze dat zo gauw dwan willen, want er wordt gewoon behoorlijk geld verdienen met het verkeerpje van drinken. Ja. En dan kun je weer een linkerspits verkeerpje. Nou ja, precies. Dat bij Cambuur al je maar te krijgen, want er is net zoveel geld. Dus dat zullen ze voorkomen willen. Maar ja, duidelijk is dus dat dit net doende werkt. En tuurlijk hellen ze die raddraaiers eruit, het no-hack. Oh ja? Het schijnt dat... ja, als dat elke keer gebeurt, hè? 100% scoren, elke keer dat er een dingje kort wordt. Dat denk ik net, maar ik denk wel dat bij degene die het op het veld te lanen kan binnen, we toch wedstrijden stillijn hebben en dat binnen dit seizoen ook nog wel aardig wat maar dan neem je dat die eruit hellen worden. Okay, maar dan, ja. Maar het baden orgen vreet ik op de tribune zelfs, dat supporters, want ja, die Noordtribune die wordt er op ons, maar er ben ik een heel soort die er zitten, die dat ik belachelijk vinden, die het nou zelfs op zich gaan naar die meesken. Nou ja, daar kun je wat van vinden. Dat is ik net de manier, denk ik, maar ja, dat krijg je natuurlijk wel. Maar het wel sociale controle hebben, zeg vaak. Het is wel goed. Als ik destijds zo en mijn boorman gooit zo'n dingetje op, dan zit hij toch ik bedoel, ik sla hem net op foto op zijn hasses, sterker nog. Maar nou als die Warman 2x2 is, Rolf? Nee, maar daar kind ik wel wat, ja. wel wat van sissen. Was het dan nog altijd? Natuurlijk, je kunt er wel wat van sissen. Oké. Dat meestal ken je ook hoor ik wel op de tribune, maar dat is er dus blijkbaar ik net, weet je wel. Nee. Nou, dat is het dus wel, want ze gaan dus wel naar die jonge tat die dat bier is nou wel dus wat gebeurt, ja. Alleen, je moet er wel hopen dat dat wel op een normale manier gaat. Ja. Henk wie in elk geval poer, naar Ouderin, dat heb ik niet gekeken, Sjoen. Vlien Wieke ziet Henk de Jong hier in de studio. En toen vertelde hij dat hij Jo shot als zijn leermeester. Ik denk dat ik al hier kan. Ja. Maar Jo bepaalde dingen waarom in zijn voetbalvisie die Jo hem ooit leert, hè? Ja, en dat is wel een heel schaflien. Maar het idee over voetbal wat wij uitdroegen, dat draagt Henk ik uit. Hij wil alleen maar omvallen. Ja, omvallen. Hoe vindt hij er niks van? Ja, attractief voetballen. Maar ik wil de bal gaan wollen. Dus op een creatieve manier. Door middel van goed positiespel, zeg maar zeggen. Nou, dat doe ik. Jo loopt dan vaak op een counter. Ja, daar slaan in de omschakeling. Ja, dat komen we goed. Ja, nou ja, dat bedoel ik. Dat is toch eigenlijk hetzelfde als de counter? Je Rolf begint te zuchten en te sputteren, maar dat staat hier toch een beetje. Daar kan je filosoferen. Maar als je in Burg het al hier door heek druk zetten. Nou, dat deed ik net. Want of die en wij net. Ik is net ik is wij. Ik mooi net, hè? Ja, ik mij net. Nee, ik mooi net. Dat lijkt gevoelig. Maar ik liet ze wel inderdaad, afhankelijk van de situatie. Hè? Maar hier zag je tot ongeveer de cirkel, daar, en dan begon het. Ja. En de achterhoede, die stond. Ooit kwam een keer een Zweedse journalisten voor Aalbeck. En die moest Aalbeck vertellen wat het verschil tussen Zweeds voetbal en Heerenveen voetbal weer. Toen stond er wat boert. En toen, dus dit boert, zeg maar zeggen. En toen pakte een streep. En die zette er. Dit is aan de verdedigende kant, zet er daar, zet er een streep bij. En de trainer begint altijd met hier een streep neer te zetten. En dat betekent dat ik daar spelen kan. En als die streep daar stiert, dan speel ik hier. En ik speel je nou, haast altijd, als ik mijn kansen krijg, ben ze rond om de 16 meter. Dus het betekent, de verdedigend weer net, of het weer, maar hier zijn paar types als Talan en Jensen, die kunnen fantastisch die bal ertussenin spelen.
Ja. Wie trouwens, nog eventjes voor Henk de Jong, wie is eigenlijk een goede leerling? Ja. Ja, een goede leerling? Henk was wel een goede leerling. Ja, Henk, ja, wie ongelukkig. Want Henk die kon ik aardig voetballen, mag ik zeggen. En toen, maar zijn bewegelijkheid wie net heel groot. En doordat er moeite mee hier, had er dus meer of meer een knieblessure opgenomen. Nou ja, en daar had ik gewoon, dat er koerde net meer op niveau voetballen, werd er op voetballen koer. Nee. Want hij kon best aardig voetballen, ja. Maar Henk, dus ook wel een mooi verhaal, dat die boer dus graag op de cursus, wie de trainer van de heegste cursus, de trainer van de Harkema. En toen dacht hij van oké, dan lukt me dat wel. Maar het lukte van geen kant. Dus hij is ook een paar keer afwezen. Toen had er bij mij was op een jongen en toen had ik dus zelfs nog zitten praten over voetbal. En over internationaal voetbal en over trainingsmethoden en over dit en dat. Maar ik wist precies wat ze vregen, want dat had ik zelf ook wel eens niet. Ja. En toen ik ging erheen en ik kwam met mijn slag en wimpel om erop te komen. Want dat is het grootste probleem. Je moet er eerst je talent als er op zit, dan helpt het haast altijd. Maar ik is een heel individueel programma. Ze helpen die aan alle kanten en er zijn hartstikke leuke dingen. Maar op het moment dat je erop mast, ja, dan heb je een enorme concurrentie. Als punten nodig, toch? Ja, hij kan altijd boven de 8 gemiddeld wezen. Ja, Michael Deester ga ik er nog wel spelen, want die is al 3 jaar op die geakkerd om tot die opleiding. Ja, even bellen met Foppers, zou ik zeggen. Jan Schulting wat over. En ik ga mij, hoe heet het, die assistent-trainer van Feyenoord, had ik wel eens bij me thuis geweest om dit soort dingen te Sipke. Had ik mij filosofeerd door dit soort dingen. Hè. Wat vreeg is nou en hoe gaat het nou? En wat van, welke kant gaat het op? Nou ja. En wat is dan de gouden tip? En je moet gewoon hartstikke goed op behechten werden van internationaal voetbal. He, dus in Nederland, wat is het verschil tussen die en die? De manier van voetballen, maar ik internationaal. Trainingsmethoden, dus er is een wereld in verloren. En als je dus 20 jaar oud studeert bent of trainingsopleiding gewoon en nou is er een echt verschil. Dat vrees ik hoor. Van, nou, je bijvoorbeeld, dit is die voetbalprobleem, zo nemen ze dat. Ik zou het nooit een probleem nemen, maar een uitdaging. En hoe lost het op? Nou, dan mag het ter plekke, maar dus een soort programmaatje meidje om dat op te lossen. Ja, en was ik een beetje op de hichte wijze van de Cypriotische competitie? Nou, dat weet ik niet. Nee, maar goed, want ja, nou speciaal voor de Harkers en de Sjoggers die te graag op een hichten houden willen willen van de Cypriotische competitie. Ethnicus in AEK Larnaca eindigen in 0-3. En dat is de nummer 10 en de nummer 6. En nou vreeg je zelfs al van, wat matten we met deze informatie? Maar dat is het duel tussen de beide Ljouweters. Lucas Bijker en Mark Diemers. En onder telefoon hebben we nou de nummer 21 van Larnaca, Mark Diemers. Dag Mark. Goedemiddag. Goedemiddag. Nou, Lokwenske met deze 0-3 overwinning. Triochten, neem ik gewoon. Ja, 100%. Ja, nee, Lucas heeft niks in te brengen gehad, dus dat was lekker. Nee, heeft hij wel even met Lucas praat? Ja, ik heb toevallig gisteren met hem geluncht, dus was gezellig. Dus hebben we even de wedstrijd nabesproken en onder een heerlijk glaasje water de wedstrijd nabesproken en lekker in de zon, dus genieten. Ja, maar hij heeft sowieso wel een soort contact met elkaar, Do en Lucas? Ja, heel veel. Zeker in de tijd, nu is mijn gezin even momenteel in Nederland. Maar daarvoor zijn we veel met de gezinnen samen geweest. Dus Lucas heeft, zoals bekend is, 4 kindjes en ik heb er 2. Dus dat is lekker druk en gezellig. Ja. Drieling, hè? En dan kunnen wij een beetje over voetbal lullen. Ja, en de voetballers maar recht nummer 21. Hoe komt het er nou bij? Ja, weet je, ik heb die vraag heel veel gehad. Daar heb ik natuurlijk heel veel nummers ingedragen. Dat is ook mijn favoriete nummer. Alleen die was hier bezet door onze captain en eigenlijk legend in de club. Dus ja, ik kon moeilijk nummer 10 gaan opeisen. En dan bloot nummer 21 hoer. Nee, ja, zoiets. Nee, en de rest was heel eigenlijk bijna. Het niveau in Cyprus is best aardig, maar de telefoonlijn hoort net echt hoer, hè? Wat zeg je? Ja, precies. De telefoonlijn hoort net echt hoer, Mark. Nee, ja, ik betaal mijn internet niet hier, dus dat betaalt de club, denk ik. Oh, dat zal het wezen. Krijg je nou trouwens de uitslagen van Cambuur een beetje mooi? Ja, zeker weten. Nee, ik volg dat op de voet, dus ik kijk je elke vrijdagavond voetbal op vrijdag. Dus dan zie ik wel wat dingetjes voorbij komen. Jammer genoeg zijn de wedstrijden niet live. Maar ik volg dat zeker, ja. Ja, nou was er ooit nog een keer weer omkomen bij Cambuur, maar het is wel eerst winnen van die belofteaftallen, hè? Ja, dat gaat lastig dit seizoen. Dus
nou ja, wat ik vrijdag een beetje van heb gezien, hadden ze volgens mij heel erg veel kansen. Wat ik voorbij zag komen. En krijgen ze 2 keer eigenlijk de deksel op de neus. En wat er natuurlijk gebeurde met dat biergooien op het veld, daar zullen jullie het ongetwijfeld ook al over hebben gehad. Ja, dat haalde Cambuur ook wel redelijk uit het ritme. Dus dat zal wel hopelijk een keer voorbij zijn. Ja, hij is nou 3 doelpunten, 2 assists. Dat klopt, hè? Ja, tot nu toe wel, ja, klopt. Ja, dus daar is het goed naar het zin eigenlijk. Dat kunnen we wel stellen. Ja, nee, ik heb tot nu toe echt... ik heb een topbegin gehad, sowieso. Mijn eerste 5, 6 wedstrijden scoorde ik 3 keer. Dus dat was heel erg fijn. En ik heb nu gelijk mijn stempel kunnen drukken. Dus daarvoor kwam ik hier ook. Ik kom hier absoluut niet alleen om vakantie te vieren. Want ik wil ook gewoon heel goed presteren. En dat doe ik tot nu toe gelukkig. Dus iedereen is erg blij met mij. En ik ben blij met de situatie hier. Dus lekker zo doorgaan. Goed zo. Komt nog naar Ljouwert, bij de Kriest? Ja, ik speel vrijdag mijn laatste wedstrijd tegen Doxa. Altijd wel lastig. bekend voor jou, Arjen, denk ik. Ja, ik dacht Katokopia, had ik opgeschreven, maar... Nee, we spelen tegen Doxa en dan spelen we... En dan zijn we zaterdag vrij. Dus zaterdagmiddag vlieg ik weer naar Nederland toe. Met een tussenstopje in München. En dan gaan we naar Amsterdam toe. En dan blijf ik 4 dagen in Nederland. En dan moeten we weer terug, want 3 januari staat de volgende wedstrijd alweer op het programma. Hartstikke idee. Druk programma daar in Cyprus. Zeker weten. Goed zo. Hey Mark, hartstikke bedankt. Geen dank, man. En succes. Jojo. Hoi, hoi. Hoi. Recht noemen je in zondag. De griezen get je voor de grauwe, of net? Ja. Ja. Maar dat zie je wel vaker, hè? Want heel vaak is het koppelen aan een sponsor, hè? De sponsor een bepaald nummer, dat is in Finland bijvoorbeeld ik. Er zijn soms heel lege nummers. Ja. En binnen haast altijd de exotische spelers. Ja. Dus die willen dat door een sponsor extra betalen. En die sponsor is dan koppelen aan een nummer. Ja, nou ja, Lasse Schönewoert, shirt net in de broek, die speelt ik net een minuut. Abgab Barsom hield hier te lang. Dat wie terecht. Dat weet er. Ik gooi ik naar voetballen, hè? Als je toen recht noemen staat, dat is dan wel mooi van Jong AZ. Gewoon 1 onder mijn Olven en 2 is de rechtsback, 4 is de linksback, 10 is de onvallende middenvelder, Sander, Jos Boeten, de standaard noemers is maar. Zul je net op een soort plakken. Nee, Jan Sierksma, de hond van Jan De Sierksma. hond van Jan Sierksma. Zag gewoon bleu, die jongen uit Bedaat. Goeie trainer. Een goede trainer. Ja. Maar wat we het nog wel even door gaan matten, dat is natuurlijk Sarina Wiegman. En Sarina Wiegman. Jo hebben zijn, mocht het contract net verlengd worden van Kees van Wonderen, dan zou Sarina Wiegman wel degelijk een kandidaat wezen kunnen om de nieuwe trainer te worden van Heerenveen. En Jo kennen Wiegman, want Jo hebben haar assistent geweest bij het EK. Ja. Die wordt wel onder betingst, hè? Want Josijn ja, maar wel. Daar moeten we nog Wat is En daar maar wat nou over hebben. Wat zijn die betingsten? Nou ja, dat heel, als je dan... Het is natuurlijk hartstikke een hype, want Spits had er ik wat door open. Ja. Vond ik dat wel wat voorbarig, want die is nou druk aan het voetballen. En je moet natuurlijk al die dromen hebben. Dus dat vind ik wel heel mooi. En dat ze dat zei, dat is ik prima. Maar als dan Jos wat er achterom komt al je, denk ik van, nou ja, laat ze nou eerst maar een trainersdiploma halen. Ja. En laat ze eerst maar een schotje gewoon dat opbouwen. Want als je sjoggen naar alle trainers die dus heel goed voetballen kunnen en begonnen binnen te trainen. Als je hoeveel toen pas ontdekken hoe moeilijker het weer. Nou, dat had Sarina net. Want Sarina had echt van onder de wouw, die had voetballen in Den Haag, die had voetballen in Amerika. Die had een geweldige ervaring. Die had goed om erin, dus jongen. Is heel intelligent. Nou ja, en Sarina die had de kwaliteit om... Ik kwam erbij. En ik weer bij haar voorganger. En die waren toen in december ontslaan. En ik weer zien coach. Dus Van Breukel en hier mij bellen. Die toen de baas weer bij de bond, wat de voetbalafdeling betreft. Bellen of ik hem coachen wil. Ik zei, ja, dat vind ik hartstikke leuk. Dus dat had ik dus niet in. Ik ben mij geweest naar Schotland. Ik ga op video's al je wedstrijden zien. Mij besprutsen. Het doe trainen aan en neem maar op. Die van der Laan weer. Ja, ik zie dat ziekje. Die gaan we uit. Nou, en toen weer klaar. Dus ik bel Van Breukel op en zei, het is klaar. Ja, het is klaar. Hij zei, maar Sarina wil nog een keer met jou praten. Oké, dus ik naar Hilversum om met Sarina te praten. En toen vregen ze me wat ik ervan vond, wat mijn opmerkingen weer, wat dit en wat dat en zus. Dus ik joeg wat ik mij maak hier, wat ik vond. En toen zei ze, maar ik wil graag dat je blijft. Oh, ja, maar helemaal. Ik zei, wat is helemaal? 14 dagen januari, 14 dagen februari, 14 dagen maart, 14 dagen april, begin mei. En als we naar het toernooi gaan, dan is het altijd al eerst slagen tot ons aan augustus.
Dus dan moest ik weer om naar de baas thuis. Ja. En dat uitlezen. Maar eigenlijk weer dat heel knap van haar. Want ik ben natuurlijk heel goed en een grote bedreiging wezen kent. Dus wie meer rol, dus de wijze waarop ik het invulde. Maar zij wie zo iepen om dingen te bevredigen, om dingen te leren, om dingen. Hoe deed jij dat vroeger, Foppe? Hoe deed je dat en hoe zou je dat nu doen? En alles. Alles weer bespreekbaar. Nou, dat is haar grote kwaliteit. Ja. De grote kwaliteit is dat ze, dan werkt ze pas over hier, mensen om hen bevredigen van. En als er dan iets omheen bouwt wat heel stabiel is, dan kan het prima volgens mij. Maar Gert-Jan Verbeek, die zei van, laat haar eerst nog maar eens een keer een succesvol amateur mooie team trainen. Ja, ik denk dat dat voor haar volle moeilijker is dan dit. Want als je in een structuur komt, wordt alles al min of meer aardig vast hier. Maar stel dat we trainen van Harkema's Boys. Ja, op dat niveau. Ja, dan maar zelf zo'n hoop eromheen regel je. En maar spelers kouden, maar dit, maar dat. Ja, dat is ook net zitten. Nee, maar zou het ook geaccepteerd worden in die typische mannenvrouw? Nou ja, dat is dus de vraag. Dus als je Sarina onstellen wil, dan moet je het zelf dan moet je dus weten van wat denken de sponsors. Dan moet je tekenen wat denkt het publiek. Wat denkt de wereld eromheen. Of je moet gewoon zo stabiel zijn. Oké, dat doe ik gewoon. Ja, maar zou je ook daar juichen? Een vrouwelijke trainer van SC Heerenveen, vooruitstrevend, dan ben je de allereerste. Heel Europa, Heerenveen, middelpunt van de wereld. Nee, het is net de eerste. In Duitsland had ik al niet geweest. En in Frankrijk ook. Op het hoogste niveau? En die binnen allebei mislukt. Met name door de omstandigheden. Dus een keer verliezen, nog een keer verliezen. En dan, best wel. En dan is men kijkt hoe het bestuur of het management reageert. Maar net als hoofdtrainer, hè? Net als hoofdtrainer? Een vrouw net in de Bundesliga. Een divisieleger. Dan zie je dus op. Ja, en daar Roelof die heeft altijd Google bij de hoorn, dus die kan het heel makkelijk altijd opzien. Dan nog even, of is er nog even een vraag hoor? Nee. Nee? Vond duidelijk. Duidelijker nog? Ja? Hebben we dit al handelen, dit onderwerp? Ja. Ja, je hebt steeds het maar. Ja, Saroui is net de beste linksboeten, zei je. Toen vroeg ik me af, waar is wel de beste linksboeten ooit? Leurling? Ja, absoluut. Beter als Assaidi? Ja. Net in zijn dribbel en in dit of dat, maar wel in zijn scorenvermogen, in slim wezen, op het goede moment naar binnen, Jan de Vesterboeten omkomen laten, ik al hier op het goede moment, even de bal heren, in zijn agressiviteit vind ik Leurling mensen. Ze zijn bij 12 vergelijkende grootheden. Maar Saroui, die naar mijn idee, ja, hij kent een hele hoop. Maar als er doet wat er juist hier, dan betekent het toch niks. Nee, maar Lulling, het kuipvrees. Ja, maar dat is wat hoors. Nou ja, het is wel de bedoeling dat Saroui als een 10 miljoen euro oplevert. Ja. Ja, dan mag je geen kuipvrees hebben. Ja, 10 miljoen is te min trouwens. Ja, is dat te min? Ja, natuurlijk. Voor Saroui om over uit de problemen te komen. Het probleem is, als je een speler verkeerd je matten, dat is heel anders dan je verkeerd je wollen. Of dan denk je van, ik neem de tijd. Als je de tijd neemt, dan kan je onderhandelen. Dan kan je wachten. Maar Van Nistelrooy wachtte Riemer tot aan het allerlaatste. En toen gaan we voort van een hoop geld. Dat wie mij alle oren daarna ik. Maar als ze verkeerd je mast, werd het geen partij ik dat ze verkeerd je mast. En dus is de prijs altijd leger. Als je naar Veermans juist. Die is van 6 miljoen. Nee, die is 6 miljoen. Nee. Voortgang. Te min. Er 6 miljoen te min. Dat is toch gewoon zo. Ja, maar datzelfde geldt eigenlijk ook voor Dumfries. Toch? Die zegt wat te min naar Eindhoven te gaan. Ja, maar dat komt er onder andere door de omstandigheden. Dus komende toontjes zitten Jo en Riemer trouwens maar verder aan. Was je 12 dan? Of? Ja. Ja. Dus dan is dat een van de eerste agendapunten. Nou, dat weet ik. Ik weet de agenda net helemaal. Nee, oké. Maar eigenlijk, maar ik zeg dat is, want hij stelt de volle prijs. Dus hij jouwt het elke keer op een west binnen nou 1 of 2 keer west, jouwt er gewoon volgende keer, nou ja. Dat komt er een vervolgafspraak en dan is dan niet dat je zegt van nou, we gaan nou deze punten besprutsen, even zien hoe vier die nou binnen of... Ja. Nou ja. Die jeugdopleiding bij Gelies, dat is wel redelijk een zootje, toch? Dat is in ieder geval een probleem. Ja. Had jij eigenlijk in gedachten dat die soort misschien wel lieden kinderen, lieden matten? Ik ben van alles hetzelfde. Plan, maar eerste plannen. Dan een man, dat zou het dat zit op een fastside, toch? Dat zit op een fastside. Ja, plan.
plan. Maar, daar is hij Dan de maar man. bezig. Maar volgens mij is Ferry er ook maar bezig dat ze nou vanuit de jeugdopleiding zelf het plan schreeuwen gaan, toch? Vanuit zich wel goed natuurlijk. Dus dat zei ik zien hem van oké, als je naar die jongens en er binnen in de onderbouw binnen een paar jongens die ben hartstikke slim. Die trainen heel aardig. Zet die onderbouw, de starten met Vietje, zet die nou bij elkaar en zegt van oké, tussen nu en 3 weken, je weet, er is wel een globaal plan. Het is net zo dat er niks is. Maar zet er nou eens op. En wat maakt nou jongens? Wat vind jij dat nou jongens maken? En draag het naar mij elkaar. En een van die jongens, die wordt dan de onderstuurder van de onderbouw. En de bovenbouw, precies hetzelfde. En als je dat doet, maar dan moet je wel een tijdslimiet instellen. En maar zegt oké, en dan moet je zelf uitgebreid naar Sjen en zegt van oké, dit is acceptabel. Maar het begint mij, wat willen we nou? Hoe willen we voetballen? Willen we nou met alle teams op dezelfde manier voetballen? Willen we dat en dat en dat? Dat moet je eerst weten. Hè? Dus je moet eerst eigenlijk die jongens al bij elkaar zetten en zeggen van oké, wat is voor hem, wat is voor die Heerenveen, wat is voor die Heerenveen, wat is voor die Heerenveen, wat is voor mij Heerenveen. En dat moet eerst in je wezen. En als dat in je is, dan kan je ook wat past er nou bij om dat van elkaar te krijgen. Dus kijk, als je een bedrijf hebt, is precies hetzelfde. Maar als iedereen wat doet en die doet wat en die doet wat, dan roei je toch helemaal kan erin. En Joachim en ik dan horen de functie van de algemeen directeur en technisch directeur, wat hij nou, Ferry de Haan, nou als dat is wel heel ingewikkeld. Ja, maar zit je van de mat een technisch directeur bij, is dat het? Of manager? Ja, maar... hoe je meneer moet, weet ik net. Maar als je dat, als nou... Just als er een afspraak met een meisje was, dan was een afspraak met een meisje. Via de secretaresse en dan was een kort wachtje voor als aan de beurt bent. Dus kijk, we gaan naar de dokter bij wijze van spreken. Nou ja, Kun je misschien die is kwijt aannemen nou, omdat hij nou eenmaal in die situatie zit. Nee, dus is toch hartstikke druk. Ja. En er zijn zo'n hoop dingen die gebeuren moeten, of die gebeuren. Dus de druk om dat even, dus dat de kopboet naar doorsteekt, dan ben je gek, bij wijze van spreken. Nou ja, dat moet je voorkomen. Hè. En dus je moet in een voetbalafdeling, dan moet je sowieso rust hebben. En er moet duidelijkheid wezen en mensen moeten ergens te lonen kennen. En de technisch directeur, die moet ik op het veld komen, die moet er wezen. En eigenlijk gaat het elke week. Nou, en dat is er nou ik te min. Ja. Ga je daar nog in van ingedacht eigenlijk? Nee. Eerste plan. Dan de man. Hij leert het nooit. Hij leert het nooit. Het is jammer. Nou, nog even, want we hebben wel horen Nicolescu of Pelle van Amersfoort. Maar er is er nog één. Dat is Karlsbak. Wat is nou het beste wezen? Ik denk zelf, verhier die jongen nou, die maakt gewoon minuten matchen. Ja. En dat het kind, want hij komt nou echt in Volendam, steen je achter notabene, dan word je heel opportunistisch voetballer. Zelfs dan bloot hij gewoon op de bank zitten. Blijkbaar het Van Wonderen geen vertrouwen in Karlsbak. Het hij liever een Poolse mandekker in de punt als een talentvolle spits. Kopper, hè? Een kopper. Maar Kim Karlsbak toch ook wel, een beetje kopper. Geen idee. Nee. Maar moet hij dan net gewoon verhierd worden onder een club uit de KKD? Dat is 4 het beste. Speel je, maar speel je. En als je speelt, dan kan je ontwikkelen, dan kan je zien wat er echt kan. Ja, precies maar. Ja, of nee, Almere City, er zitten al zoveel jongens van Heerenveen. Almere City. Ja, toch? Zou je me wel eens, wat vind je me een goede spits? Ik weet geen idee. Nee? Dus net vaak training. Ik ga ook nog een trainen. Nee, oké. Ik heb geen idee. Ik speel bijvoorbeeld vreed nog even met Tahiri. Maar dit is wel symptomatisch voor al die spelers, hoe die denken over Karlsbak. Ze zijn al hier razend enthousiast over Karlsbak. Al die muisspelers. En dan is er zitten van, ja, natuurlijk ben je net heel negatief voor die collega. Nee, want het is echt potje praten en het is vaak off the record. Het is net dat we dat... Het is off the record, daarom kunnen we het hier even mooi bepraten. Nou ja, off the record. Het is net helemaal off the record, maar het is een beetje off the record. Het is, het is even een praatje wat je maatje. En dan vreeg je toch wel geregeld even van, vind je met nou een goede voetballer? En vaak gaan die jongens, dat short het zelf ook wel. Die zeggen, nou ja, hij staat hier wel veel, maar ik kan er eigenlijk geen bal van. Finn Bogerson mocht heel vaak in een rondootje dat mooi dan, omdat hij in de combinatie helemaal net zo goed wie bijliet. Zo'n verhaal je dan wel eens. Maar hoe Karlsbak bij ze alle jaar, hij heeft alle voorwaarden sinds wie je gast altijd. En wat zeggen ze dan? Op zijn leeftijd beter als Strand Larsen. Ja, nou ja. Dat zei ze. Ja, ik ben wel heel benieuwd. Ik heb het nog nooit zien. Ik vind het wel heel spannend hoe dat met de ontwikkeling gaat. Ja. Peter Maas weer razend enthousiast door hem, die had hem eigenlijk helle. Ja, die ken je ook goed natuurlijk. Met NAC al 3 spitsen hebben, hoor. Zeg je die daar mooi hier weer kennen. Ja. Die Janosek van NAC, die wil ik nog bij Heerenveen. Ja, dat is ingewikkeld. Ik ga nooit naar trainen. Nee. Maar eigenlijk moet je dan zeggen, oké, in mijn geval 14 dagen in, dan weet ik het wel. Ja?
Nou, maar wat hebben we Ja. Dat mag ik in de baan. Ja, toch? En dan bellen we jou op en dan zeg je ja of nee. Alle Cesar. Off the record. En dan gewoon off the record. Jongens, dit weekend, of nee, deze weekend is er ook nog bekervoetbal. Nou, Cambuur matje in Dort. Dat wie net aangekeken. De laatste wedstrijd van George Ulte. Het eindigde dan in 4-12 van Pascal Bosgaard. Ja. Wat denkst? Vul eens wat in. Nou, dat is wel een lastige wedstrijd, want Dordrecht doet het echt heel goed. Cambuur hecht wel waarde onder de beker. Als Henk de Jong je het GMB overtal opstellen. Maar beide ploegen onderin kon net volle, denk ik. Dus het is 50-50. Ja. Ja. Ja, laten we er maar een stevige uitspraakje in gooien. 50-50. Bal is rond en ik had het nou, maakt raar sprong. En hou Kriwak in de gaten. Kriwak? Ja. Is die goed? Noteer die naam. Kriwak? Oostenrijkse spits van Dordrecht, toch? De Oostenrijkse spits van Dordrecht, Kriwak. Nou, we zullen hem horen. En dan Heerenveen, die match in het altijd lastige Vitesse. Dat lijkt ook op een reg nou. Oprollen. Ja, oprollen? Nou ja, nee, maar ik vind Vitesse wel. Ik vind Vitesse en Heracles echt wel de minst voetballende ploegen in de Eredivisie op dit tijd. Ik denk dat die bent nog minder als Volendam. Nou ja, nee, maar Volendam is net per se minder ploegen. Die stien in heel goed. En die heb per hele goede voetballer trouwens, ja. Die old ziek en die spits. Nou goed. En die Molen, die is mij. Molen. Uw favoriet. Die komt er dus net onder de pas. Want de rest die komt er dus net onder de post bij Volendam. Dat doet maar weer blikken. Dat hij misschien toch iets minder goed is als je hem heel iets verkondigt. Hij is maar correct fit. Maar wil ik nog even naar dinsdag gaan trouwens. Oh ja, dinsdag? Oh, daar is een interview met Michael Dinsdag. Wil nog klisten in? Nou, zullen we even naar Sjen? Want dan is het een toptrainer. Ja, dat is toch. Ja, dat is Michael Dinsdag een toptrainer. Nou, ik wat wel sinds dat toen hij speelde bij Heerenveen, van dat was het zien. Ik eigenlijk zou nooit dacht, nou, dit een trainer. Een toptrainer. Dat heb ik echt net dacht. Dus hij verrast hij. Bijzonder aparte fan, maar ik heb op een bepaalde manier een zwak voor hem. Nou, even Jere, Michael Dinsdag. Wat een anti-voetbal zeg. Dat mag je vinden, Roelof. 3 punten mee naar Volendam. Michael, dat was niet om aan te gluren, hè? Het was niet heel mooi, nee, maar ik heb het negatief gezien. Dat mag je vinden. Hoe nu verder eigenlijk? Want je bent nu natuurlijk... ik neem aan dat straks een bordes voor je klaar staat als je Volendam aankomt en zo. Nee, dat was alleen hier in Heerenveen toen dat we de beker wonnen. Tot op heden hebben we eigenlijk alleen gesproken over deze 2 wedstrijden. En wat er nu gaat volgen, ja, dat zien we wel. De KVB moet daar natuurlijk überhaupt toestemming voor geven. Want dan zou je eigenlijk een beetje een soort van stroomman-constructie krijgen. Maar als Simons gewoon zijn papier heeft, dan maakt het niet uit wat voor stroomman. Hij is dan de hoofdtrainer. Dus er is niet iets waar hij zegt van ik zou heel fijn vinden om naar de... Ik zou het zelf heel fijn vinden, een soort van ambitie om na de winterstop ook voor die groep te staan. Mijn ambitie is hoofdtrainer worden. Als het als assistent moet, dan is dat ook prima, want dat is mijn functieomschrijving eigenlijk. Ja. Okay. Ietsje, ook niks veranderd eigenlijk. Nee, als jij dezelfde vragen blijft stellen als vroeger, krijg je ook dezelfde antwoorden. Ja, dat zei Michael Dinsdag. Top trainer. Moeizaam interview. Wat een moeizaam interview. Hij werkt het echt totaal naar mij. Natuurlijk een beetje een gimmickje in, maar net. Oh, dit wie een gimmick? Nou ja, die vragen hoe of je nou... ja, vond je het leuk? Nou ja, nee, ik vond het net echt leuk. Nee. Die gimmicks van mij weer al niet echt. Ja, ik vind mijn eigen, heel eerlijk, ik vind mijn eigen gimmicks altijd vol leuk. Dat vind je wel. Nee, maar hij wil dan net sissen dat hij echt haattrainer wil bij Volendam. Dat vreeg je me eventjes wat terug. En hij had al 3 jaar bezocht dat UEFA Pro om titellid te worden daarvoor. En dat is nog net slagen, dus ja. Maar hij is die Regilio Simons in de heid van Xavi Simons die is direct trainer. Die had het papier wel, dus dat kun je dan op die manier eventueel oplossen. Maar ik ben net op de KVB daar wel mee akkoord gaat. Nee, trouwens, dan zou je nog even Sup van Otler, dat vies toch net een dramatische verdediger, hè? Dat wel? Nou, ik vond dit zo kinderlijk eenvoudig, hoe hij daar in de lurenlijn was. Ja. Is hij misschien meer een size dan een centrale verdediger, Sup van Otler? Hij kan wel aardig, is een van de weinigen die heel goed opbouwen kan. Ja. Hij had een goede inspelbal, een zeker. crossbal. Ja. Maar hij kan net verdedigen. Sommige dingen kan hij net. Nee. Maar dit wie toch eigenlijk, nou laten we zeggen, dit wie Johan Hansma net ook aan. Timo Klompen net. Maar Hansma wel. Hansma wel? Ja, oké. Ja, dus ik zie hier op de tribune, naar de baltje. Die tjentpaal die maar kapt en draaide en de zeg naar de boppen komt. Dus dan mist de bal en die bal die gaat erin, hè? Of gaat er niks in. Dat is mijn corners ik zo. De meesten binnen aan het vechten, maar de vond van de week bij Feyenoord het allermooiste voorbeeld van die penalty. Daar in Celtic, die ben aan het vechten met de teampartij. Maar dan moest de bal hebben. Als je een goede organisatie hebt achterin en de giest van de bal, dan hast de bal als verdediger altijd jij aan de teampartij. En de bal voort, klaar, hij heeft het oplost. Maar wat ze doen, is ze gaan er geen oren staan en dat is fantastisch. Want dan zet ik een blok en ging de langs, de oren en die kopt er maar in.
of het is een panel. Hoe zoek maar Timo Maar nog even Klompen? nog- Timo Klompen dat wijzen, deed denk ik ik zo. niet. Nou. Dus als toen naar en hij draaide ik nog zijn eigen in de route. Hè? Ja. Even bij de reg naar de chin stond er bij daar. die orenbal die zijn eigen erin voel, toen stond er ik verkeerd. Dus zij zelf, ik kwam het goed uit, maar er stond er ik saai PSV. indraaid. Dus dan moest ik draaien, een hele slag in de route. Ja, dan is het altijd te laat. Dus eigenlijk, want hij kan wel goed opbouwen. Ja. Hij is hier misschien wel de beste opbouwer van achteruit. Ja. Maar eigenlijk zou hij dus een soort van mannetjesputter naast hem staan. Ja. Ja. Het nog in het contract, ben benieuwd wat ze dwang je met je. Ja, ben ik heel benieuwd naar wat ze doen. Ja. Ja. Maar ik kan wel ballen en hij is nog jong, dus ik kan dingen leren. Hè? Dus ja, Advies verlengen? Lieke goed dat je een ik zo'n verlengen, ja. Lieke goed dat je een spits leren kan in de dekking onspelen te worden. En dan die vent achter die te houden, hè, die hand en dan vasthouden en draaien. En ik niet ben, dat kan je leren, hè. Dan ben je kan het leren dit, wanneer ervoor, wanneer romte, wanneer kwart erop. Hoe steen je dan op je, eigenlijk zo dan het korbal gemaakt, een LDODK of zo. En als je van hoe verdedigen ze. Die weten waar de koer is, die weten waar de bal is en die weten waar het champion is. En dan weten ze soms ook nog waar die oor is. Dat, hè, dus die kan fantastisch verdedigen. Sven van Beek is ik wel zo'n type die dat wel, toch? Dat is wel een mannetjesputter, Ja, toch? dat is een man, ja, die kan goed verdedigen. Kan echt goed verdedigen. Maar die kan weer net opbouwen. Maar dus Blachowicz, show dat ik maar eens goed naar. Hoe die stiert, hoeveel rond had die auto aan het champion. Iedereen zei dat hij kan goed verdedigen, maar ik kan, naar mijn idee, ik net goed verdedigen. Nee, dat is... Ik kan net volle minder goed verdedigen dan Atley, hè? Oké. Ja, oké. Ja, nou ja. Het lijkt wel dat ik goed zoeken ben. Dus je zit te zien als wet op... Nee, helemaal niet. Nee, helemaal. Nee, maar ik vind van Otle een goede opbouwer, wat we zijn. Ja, ja. Maar die moet gewoon inderdaad een Bogniewicz. Hij moet ook net in die situatie te lonen komen hoe het nou giet. Ja, wacht even, maar dat zie je van die dingen, die 2 goals die zij maken, dat zie ik een hele grote kans. Maar die 2 op een veld van 50 meter naar achteren en 60 meter breed. En dan best maar eentje in aan het spelen. Dat is toch altijd een voordeel van een aanvaller. Goed, maar die had ruimte, die kan dit en domast. Dus dat is zo. En dan werden ze dan het middenveld. Dus ze verliezen een bal en te weinig druk op de bal, waardoor die bal eruit kan. En het middenveld moest eigenlijk altijd in houden die controleert, die ervoor blijft. En dan wist je van, nou ja, oké, ik kan kwart of ik moet rommer of wat dan ook. Dat vond ik heel slecht organiseerd. Ja, dat is exact. Maar ik vind wel uiteindelijk hier van Ottele nou gewoon de neet-rem tapassen matten. Jou hem dan maar een veeg. En dan is de penalty zien. Nee, boetende sectie. Nee, wie boetende sectie? Ja, boetende sectie. Waarom had je hem net beet horen keer, maar hij draait op. Maar die spits wie toch? Maar wie er binnen. Op Studio Voetbal Justerjongen lieten ze die acties in. En dus ze draaiden zo om. Zeiden ze, wat een goede spits. Ja, wat die een goede actie ja. natuurlijk. Ja. Nou ja, goed. Jongens, we zijn er rond daar. De overdenkingen. Vraag stellen, want wij staan natuurlijk bij de Sportcast wel bekend om uw jippere laag die wij Zeker, wij hebben altijd een jippere laag. De filosofische inslag. Wij. Ja, wij. Ja. Ja. Oh, Roelof weg? Die het ik wel, ja. Ik ben wel benieuwd voor jou bent dit in je 80 jaar worden van Simmer. En je nog je bent een drok bij de vrouwen en je gaat zo naar een ferry en de jeugdopleiding en heb je nog dingen waarvan je zit dat wil ik nog graag doen. Dat ding die je zeggen van, nou ja, in de toekomst, of ik ben hier, maar dit vind ik zo leuk, dit vind ik zo machtig. Podcast presenteren, we zie je nog hier namelijk. Hoorde woorden, ik mooi, dit antwoord, dit is maar dus zwaar je voor een jippere laag. Ja, dus. nou, dat is Jood afvertrouwd. Ja, nou ja, nee. De dingen die ik heb dan best een hele hoop energie. En dat is, ik kan wel merken dat het ik wel wat minder wordt, maar ik vind het leven eigenlijk wel heel mooi. Ja, en wat zoek nou wat doen willen? Eigenlijk vul ik de dag op een goede manier. Nee. Mocht Sarina Wiegman haar trainer worden bij Heerenveen, Dat weet ik net. dan zou een jou haar assistent wel wezen willen. Dat zit ik net. Nee, ik wil, dus wat ik mooi vind is, eigenlijk wat ik nou doe. Dus gewoon hier even en daar even en als ze me wat vrije. En ik zou nog wel heel graag, dat zou ik nog wel heel leuk vinden. Zo oké, jou met die karrelsbak, bij wijze van spreken. En dan ga ik met die karrelsbak zitten en dan maak ik een programma bij en dan zie ik daar een trainer bij die het goed kent. Zeg van wat markeert er nou, wat maar we doen, dat soort dingen. Dat zou ik nou wel heel leuk vinden, echt heel leuk. Zo, en dat is net iets wat tussen 0 en 14 dagen, maar tussen 0 en een jaar hier, maar dat weer een spits van niveau wordt, als er dat in hem had. Dat zou ik wel heel leuk vinden. En waarom doe je dat dan net? Nou ja, dat moet een trainer voor je besteden. Dat kan ik dan net. Nee, ik kan het natuurlijk voorstellen, dat kan ik ja. Ja, kan je voorstellen. Want Waarom hij je dat voorstelt? Nevens mij heb je in kwart een parteer met Ferry de Haan.
Ja, dat kan je het voorstellen. Ja, toch? Maar Kees van Wonderen, Mario Belly. Of Dotter dat geregeld? Van Wonderen bellen het wel eens, ja. Oké. Ja. Nou, dan zoek ik dat puntje van Karlsbak toch eens een keer op tafel gooien. Ja. Leef mij nou eens ondergang maar die Karlsbak. Hij had alle voorwaarden. Hij is op zijn leeftijd beter dan Strand Larsen. Oké, we zullen het zien. Jongens, de overdenkingen. Komt-ie, Roelof. Ja. Michael Dingsdag of Serena Wiegman? Wiegman. Wiegman. Andor, Etnicus of Larnaca? Ja, Larnaca natuurlijk. Larnaca. En Foppe de Haan, Kees Rozemond of Ferry de Haan? Ferry de Haan. Ferry de Haan. Jongens, ik vond het hartstikke gezellig. Mooi dat jullie wingen. Ik hoop dat jou het ook gezellig vond. Ja, dat klinkt net heel op. Ja, wel, ja. Jawel. Je wil nog eens op waarom komen, had ik het idee. Nee. Oh, oké. Nee, toch net. Oké, oh. Na een weekend trouwens, dan ben we er weer. Dan is het de eerste Kriesdag. Feestelijke uitsturing. En dan zien we waarom op het oude hier. Ben ik een beetje feestelijk gekleed dan? Ik dacht dat we vragen hier maar de criesdagen, maar dan mag je hier eerst We de gingen criesdagen gewoon in. eerste Kriesdag, gewoon opnames, nice podcast. Ik zou zeggen, on het eerste Kriesdag, on dan. Dag.